Dat klopt, wij staan hier in Molenbeek voor het huis van Steve Kompaert. Zoals u weet had Steve Kompaert normaal gezien in Nederland moeten zitten op het EK voor belofte. Maar het lot besliste daar anders over. En nu zit Kompaert helaas thuis met een dubbele beenbreuk. Met TV Brussel Sport hebben we gezorgd voor enkele geschenkjes. En die gaan we proberen te veranderen aan Steve Kompaert. Als ze binnengeraakt bij Steve Kompaert hier in Molenbeek. En er staat hier ook naast mij, het ziet er goed uit, dat mogen we meteen zeggen. Maar ik had hem eerst zelf vragen. Steve, hoe gaat het met jou? Ah, veel beter. Ik denk nadat ik het ziekenhuis buiten gekomen ben, voel ik me nu al veel beter. Wat is er eigenlijk precies gebeurd die dag? Ja, het was een direct contact met een takkel, dus recht op de tibia en het kuitbeen was gebroken en ook het scheenbeen. Wat is er gebeurd? Je bent dan geopereerd? Wat hebben ze precies gedaan? Ik ben direct naar het ziekenhuis gevoerd van Woluwe in Saint-Luc en daar hebben ze dan radio's genomen. En vanmiddag hebben ze dan direct geopereerd voordat het been begon te zwellen. Ze hebben dan recht geopereerd en de operatie is heel goed verlopen. Is dit voor een voetballer een zware blessure? Ik denk elke blessure geneest en natuurlijk is het altijd moeilijk om op de zijkant te staan, niet te voetballen, voor een voetballer zeker. Maar ik denk, ik heb het karakter om zeker terug te komen. Ik zal zo snel mogelijk proberen te revalideren en terug te voetballen. Een zware blessure of niet, die je mist natuurlijk, dat EK voor die belofte. Ja, hoe moeilijk is dat? Ja, ik denk heel moeilijk. Ik heb er zo naar uitgekeken en om zo een EK te spelen. Het is altijd schitterend en dan tegen het schitterende Blue, ja oké, dat is heel spijtig. Ja, ze doen het dan ook meer dan behoorlijk. Dat maakt het waarschijnlijk dubbel zo hard voor jou. Ja, maar ik wist wel dat we een goede ploeg hadden en dat we kosten ver geraken. En dat tonen ze dus ook terug in dit toernooi. En oké, dat maakt het hard, maar ik ben heel blij voor mij en ook voor hun omdat ze het ook zo goed presteren. Ja, hoe komt dat eigenlijk dat die ploeg zo goed presteert? Ja, ik denk eerst en vooral dat het allemaal jonge spelers van de ouderdom. En ik denk, ja, ze staan elk jaar goed en een goede mentaliteit in de groep. En daarom... spelen wij zo goed en volgen de resultaten. Hoe moet het nu verder met jou? Hoe lang moet jij eigenlijk nog revalideren? Zeker 3 maanden. We hadden gezegd van 6 maanden, maar omdat de operatie zonder complicaties voorlopig is, omdat